Vice-president Ronnie Brunswijk wil het onderzoek naar de mishandeling van Jason Pinas afwachten. Dit zei hij gisteren in de Nationale Assemblée. Bij die gelegenheid verontschuldigde hij zich voor wat er is gebeurd. Ik ben met u eens dat u verontschuldiging aan de gemeenschap en de journalistenverenigingen en meneer Jason zelf. Maar voorzitter, ik heb dezelfde dag hier in uw geachte college een verklaring gegeven. Ik heb duidelijk gezegd dat wij het onderzoek afwachten. Wat juist is gebeurd. Maar in ieder geval toch vanuit deze plaats als vicepresident wil ik mijn verontschuldiging aanbieden aan meneer Jason ook voor het voorval. Het incident is gebeurd. Maar in ieder geval, meneer de voorzitter, ook aan de Vereniging van Journalisten en ook aan de totale gemeenschap van wat is gebeurd. Dat is onze verontschuldiging, maar we wachten toch af onderzoek van wat precies is gebeurd. Dank u wel. NDP-fractieleider Rabin Permisser en BEP-fractieleider Ronia Sabina gaven aan dat dit nooit mocht gebeuren. En zeker niet in het bijzijn van de vicepresident. De fractieleiders benadrukten dat hiermee de persvrijheid in gevaar is gebracht. Journalist Pinas is onder toeziend oog van de vicepresident mishandeld, een openlijke geweldpleging. Beroofd middels geweldpleging door meerdere mensen in verenigd verband. De vicepresident had kunnen ingrijpen door zijn lijfwachten aan te mannen, de journalist met rust te laden. Dat heeft hij nagelaten. Hiermee is onder meer de persvrijheid dusdanig in gevaar gebracht en dus ook de grondwet met de voeten getreden. De NDP-fractie veroordeelt de daden die gepleegd zijn onder toeziend oog van de vicepresident. Burgers zijn in Suriname veroordeeld tot 7 maanden cel voor stelen van een gsm. De veiligheidsdienst valt onder de president. Welke acties heeft de president gelijk genomen ten aanzien van de veiligheidsmensen? We verwachten dat deze zaak gelijk door de PG objectief en voortvarend wordt opgepakt en dat het onderzoeksverslag zo spoedig als mogelijk door de regering voor DNA wordt opgestuurd. Wanneer ambtenaren, zelfs ministers, in de fout gaan, wordt hangende het onderzoek betrokkenen gevraagd thuis te blijven. Welke maatregelen worden in deze case genomen? Het is raadzaam dat de vicepresident hangende het onderzoek thuis blijft. Wij vinden dat het symbool van de natie, de president, voorzitter, deze laffe handeling die eergisteren hier voor de deur van de democratie, voorzitter, er heeft vertrapping van de democratie voor de deur van de democratie plaatsgevonden, voorzitter. En we hadden gedacht, voorzitter, dat u als voorzitter en het symbool van de natie, voorzitter, deze lafhartige daad, voorzitter, zouden afkeuren, voorzitter. Maar het is gebleven op dat het wordt betreurd, voorzitter. Dat kan niet, voorzitter. NPS-fractieleider Gregory Rusland zei dat niemand het recht heeft om aan het lijf van welke burger dan ook te komen. Hij vindt dat onder alle omstandigheden de weg van communicatie moet worden gekozen. Ook president Chandrika Prasad Santokhi heeft zijn verontschuldigingen aangeboden aan mediawerker Jason Pinas, de Surinaamse Vereniging van Journalisten en de samenleving. De president is bereid de beelden van het voorval vrij te geven, zodat de samenleving kan zien wat zich precies heeft afgespeeld.